أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Enige tijd geleden heb ik enkele voorvallen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tijdens de slag van Badr genoemd, die betrekking hadden op deze veldslag. Ook vandaag zal ik een aantal details en gebeurtenissen presenteren die juist betrekking hebben op deze slag van Badr. Ze zijn vastgelegd in de geschiedenis. En het is belangrijk om er ook van op de hoogte te zijn. Zoals vermeld in eerdere vrijdagpreken, verbleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 3 dagen op het slagveld van Badr. Op de 3e dag gaf hij het bevel om de zadels van hun rijdieren aan te spannen. En vanaf het slagveld van Badr stuurde hij Hazrat Abdullah bin Rawaha radiyallahu ta'ala anhu en Hazrat Zaid bin Haritha radiyallahu ta'ala anhu richting Medina met de blijde tijding van de overwinning op Badr. Hierna begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook aan zijn terugkeer naar Medina. Naast deze zegevierende karavaan bevonden zich 70 gevangenen van de ongelovigen van de Quraysh. In de geschiedenisboeken staat dat 2 van deze gevangenen onderweg gedood werden vanwege hun oorlogsmisdaden, wat in overeenstemming was met de gebruiken van die tijd. Een van hen was Nadr bin Harith en de andere was Uqba bin Abi Mu'ayt. Echter, niet elke historicus is het eens met deze gebeurtenis. Allama ibn Ishaq zegt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Safra bereikte op zijn terugkeer van Badr, Nadr bin Harith werd gedood door Hazrat Ali. In Sirat al-Halabiyya staat vermeld dat Nadr in een staat van gevangenschap was toen hij tegen zijn metgezel zei: bij God, Mohammed staat op het punt mij te doden, want hij keek me aan op een manier die de dood weerspiegelde. Zijn metgezel zei tegen Nadr: bij God, dit komt slechts door zijn ontzag. Met andere woorden, je hebt dit alleen ervaren doordat je overrompeld werd door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hierop zei Nadr tegen Mus'ab bin Umair: O Mus'ab, jij bent nauwer verwant aan deze persoon dan ik. Spreek daarom tot jouw metgezel om mij een van de gevangenen te maken. Bij God, hij gaat mij doden. Mus'ab antwoordde: jij zei vroeger zulke en zulke dingen over het boek van God. Jij zei vroeger dit en dat over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En jij veroorzaakte de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwaad en leed. Daarom zijn deze dingen uit het verleden aan jou verbonden. En als je gedood zult worden, dan zal het voor deze misdaden zijn.
In een ander verhaal wordt gezegd dat de zus van Nadr bin Harith, Qutala bint Harith, enkele coupletten zei bij de dood van haar broer. Volgens sommigen werden deze gezegd door zijn dochter. En later accepteerde zij de islam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van deze versregels hoorde, huilde hij hevig. Zo erg zelfs dat zijn baard vol tranen zat. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: als deze coupletten mij voor dit, dat wil zeggen het doden van Nadr bin Harith, hadden bereikt, zou ik vriendelijk tegen hem zijn geweest en hem hebben vergeven. Sommige historici verwerpen echter het verhaal van deze verzen en het huilen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij het horen ervan. Sommige historici verwerpen het hele incident. Toch weet Allah de Almachtige het beste wat juist is. Als dit incident werkelijk heeft plaatsgevonden vanwege de goedhartigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dan kan deze uiting van zijn verdriet zeer waarschijnlijk hebben plaatsgevonden. Hij was zeer goedhartig en zijn hart was gevuld met barmhartigheid. Op dezelfde manier is er een ander verhaal met betrekking tot Nadr bin Harith, dat hij niet werd gedood, zoals ik zojuist heb vermeld. Integendeel, hij bleef leven en nam deel aan de slag van Hunain aan de zijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk hem 100 kamelen uit mededogen. De vermelding die we in de geschiedenis vinden van de tweede dood op de terugkeer van het slagveld van Badr, is die van Uqba bin Abi Mu'ayt. Hij werd gedood op de weg naar Medina, bij Irquzdabiya. Hazrat Asim bin Thabit Ansari doodde Uqba. En volgens een ander verhaal doodde Hazrat Ali hem. Een auteur schrijft: Nadr bin Harith en Uqba bin Abi Mu'ayt waren degenen die een oorlog tegen islam ontkenden en waren de leiders van het toebrengen van hopen, moeilijkheden en schade aan de moslims. Om deze reden ontvingen zij deze bestraffing. Desalniettemin is de samenvatting van het doden van deze twee dat met betrekking tot beiden niet onomstotelijk gezegd kan worden of beide gevangenen onderweg gedood werden of niet. De reden hiervoor is dat er enkele overleveringen zijn die duidelijk stellen dat Uqba bin Mu'ayt werd gedood op het slagveld van Badr. Met betrekking tot Nadr bin Harith echter kunnen zowel overleveringen gevonden worden van hem die gedood werd, als die van hem die niet gedood werd en in leven bleef en islam accepteerde ter gelegenheid van de slag van Hunain. Deze overleveringen worden echter als enigszins zwak beschouwd. Met betrekking tot het doden van deze twee gevangenen van Badr, zegt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu: onder de leiders van de Quraysh die volgens de verslagen gevangen zijn genomen, hebben sommige historici de naam Uqba bin Abi Mu'ayt genoemd. En er wordt geschreven dat op bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hij later in gevangenschap werd gedood. Dit is echter niet correct. De overleveringen van ahadith en de geschiedenis vermelden heel duidelijk dat Uqba bin Abi Mu'ayt op het slagveld werd gedood. Dit gebeurde tijdens de strijd en hij werd niet gevangen gehouden. En hij behoorde tot de leiders van Mekka, wiens lijken in een kuil werden begraven. De executie van Nadr bin Harith blijkt uit vele verhalen. De reden voor zijn executie was dat hij tot de mensen behoorde die direct verantwoordelijk waren voor de dood van de onschuldige moslims, die waren gemarteld door de handen van de Quraysh in Mekka. Verder is het zeer waarschijnlijk dat Nadr bin Harith tot degene behoorde die Harith bin Abi Hala, de stiefzoon van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, in de vroege periode van de islam op brute wijze hadden gemarteld. Het is echter zeker dat, behalve Nadr, geen enkele andere gevangene werd geëxecuteerd. Nog was het een gewoonte om gevangenen te executeren, alleen omdat ze een vijand waren of vochten namens de tegenpartij. Daarom werd er later in de heilige Koran ook een specifiek gebod hierover geopenbaard.
Bovendien moet er ook aan herinnerd worden dat, hoewel veel overleveringen de executie van Nadr bin Harith hebben vastgelegd, er ook bepaalde overleveringen zijn die bewijzen dat hij niet geëxecuteerd werd. In plaats daarvan bleef hij in leven na Badr voor wat tijd en werd uiteindelijk een moslim en voegde zich bij de dienaren van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ter gelegenheid van de Ghazwa, namelijk de slag van Hunain. Echter, deze laatste vertellingen worden over het algemeen als zwak beschouwd in vergelijking met de eerstgenoemde. Wallahu alam, Allah weet het beste. In ieder geval, als er iemand was die werd geëxecuteerd onder de gevangenen, dan was het Nadr bin Harith die werd geëxecuteerd als een daad van vergelding. In dit verband is er ook overgeleverd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na zijn executie, toen hij de pijnlijke coupletten van zijn zus hoorde, zei: als deze coupletten mij eerder hadden bereikt, zou ik Nadr hebben vergeven. In ieder geval, behalve Nadr, werd geen enkele andere gevangene geëxecuteerd. Dit is de conclusie die Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib trok uit de boeken van de geschiedenis. Tijdens de slag bij Badr werden 70 ongelovigen gedood door toedoen van de moslims, waaronder de meest vooraanstaande leiders van de polytheïsten, van de mushrikeen. En 70 werden gevangen genomen door de moslims. Met betrekking tot het aantal gevangenen zijn er ook verslagen of vertellingen dat er 49 en 74 waren. Maar het meest geaccepteerde en correcte aantal van de ongelovigen die gevangen werden gehouden is 70. Verschillende geschiedenisboeken vermelden dat het er 70 waren. Er is een overlevering in Sahih al-Bukhari die vermeldt dat op de dag van Badr de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen 140 ongelovigen schade aandeden. Dat wil zeggen, 70 werden gevangen gehouden en 70 werden gedood. Wat betreft de polytheïstische gevangenen, namelijk de gevangenen onder de mushrikeen, dat wil zeggen, degenen onder hen die de islam aanvaarden na de slag bij Badr. Er staat geschreven dat de metgezellen hen op een zeer goede manier zouden behandelen, in lijn met de instructies van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Onder deze gevangenen waren enkele gelukkigen, die onder de indruk waren van de islamitische leer en het verheven voorbeeld van de metgezellen en moslims werden. Ze hebben ook een aantal van hun namen in details opgesomd, zoals Abbas bin Abdul Muttalib, Waqil ibn Abi Talib, Nawfal bin Harith, Abul As bin Rabi, Abu Aziz, wiens naam Durara bin Omer Abdari was, Saib bin Abi Huwaish, Khalid bin Hisham Makhzumi, Abdullah bin Abi Saib, Mutlib bin Hantab, Abu Ida Sahmi, Abdullah bin Ubay bin Khalf Jumhi, Wahab bin Umair Jumhi, Suhail bin Amr Amri, Abdullah bin Zama, die de broer was van al-Mu'minin Sauda bint Zama, Qais bin Saib, Mistas, die de slaaf was van Umayya bin Khalf, en Saib bin Ubaid. Deze allen betaalden hun losgeld op de dag van de slag bij Badr en aanvaarden islam. Er is een verband tussen de slag bij Badr en de overwinning van het Byzantijnse Rijk. Met betrekking tot het Byzantijnse Rijk is er een profetie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En zoals ik al zei, is deze ook verbonden met de slag bij Badr. Het is daarom gepast om dit nu te vermelden. Surat al-Rum werd geopenbaard in het 5e jaar van het profeetschap, waarin een profetie staat over de overwinning van het Byzantijnse Rijk. Ik zal de details hiervan vermelden. Toen Allah de Almachtige de eerste versen van Surat al-Rum openbaarde, kondigde Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu aan, terwijl hij deze versen reciteerde in de buitenwijken van Mekka. De Romeinen zijn verslagen in het nabije land en zij, na hun nederlaag,
zullen overwinnen tussen 3 en 9 jaar. De polytheïsten van Mekka. Het was in Mekka dat deze verzen werden geopenbaard. Zij wensten dat de Perzen de Romeinen zouden overwinnen, omdat zij afgodendienaars waren zoals zij. De Perzen of Iraniërs waren afgodendienaars en vuuraanbidders, en de mensen van Mekka waren ook afgodendienaars. Zij wensten dat de Perzen zouden zegevieren, terwijl de moslims wensten dat de Romeinen de Perzen zouden verslaan, omdat zij het volk van het boek waren. Zij zeiden dit tegen Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, en hij op zijn beurt zei dit tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die zei: zij zullen zeker overwinnen. Dat wil zeggen de Romeinen. Hazrat Abu Bakr vertelde dit aan de afgodendienaren, aan de mushrikeen, waarop zij zeiden: stel een tijd tussen ons in. Dat wil zeggen, plaats een weddenschap. Als wij zegevieren, dan zal dit en dat gebeuren. Als jullie zegevieren, dan gebeurt dit en dat in jullie voordeel. Ze stelden een periode van 5 jaar vast. Volgens een andere overlevering was het een periode van 6 jaar. Het staat geschreven in Shara Sunan at-Tirmidhi, Tuhfatul Ahwazi, dat de moslims zich verheugden op de dag dat de Romeinen de Perzen versloegen. En zij leerden hiervan op de dag van de slag bij Badr, toen zij daarnaast de blijde tijding van de steun tegen de afgodendienaren bij Badr kregen van Gabriel a.s. Dit is toen Gabriel a.s. de steun voor hen tegen de afgodendienaars openbaarde, naast het nieuws van die overwinning. Vandaar dat dit de link is, het verband is tussen dat en de slag bij Badr. Op dezelfde dag dat zij zegevierden in de slag bij Badr, kregen zij de blijde tijding van de overwinning van de Romeinen. Er is een overlevering van Sahih al-Bukhari, en in het commentaar daarop schrijft Allama Badruddin Aini met betrekking tot de profetie van de overwinning van de Romeinen. Toen de Romeinen tegen de Perzen vochten, verlangden de moslims ernaar dat de Romeinen de Perzen zouden verslaan, en zij steunden hen omdat zij de mensen van het boek waren. De moslims hadden sympathie voor de Romeinen omdat zij de mensen van het boek waren, terwijl de ongelovigen van de Quraysh verlangden naar de overwinning van de Perzen. Want zij waren magiërs of vuuraanbidders, en de ongelovigen van Mekka waren ook afgodenaanbidders. Dus toen de weddenschap werd geplaatst tussen Hazrat Abu Bakr en Abu Jahl over deze kwestie, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: het woord bid'un is gebruikt en het betekent tot 9 of 7, dus verhoog de periode. Hij deed dit dus dienovereenkomstig. Uiteindelijk zegevierden de Romeinen en Allah de Almachtige verklaarde: de vertaling is: Alif Lam Mim, ik ben Allah de Alwetende. De Romeinen zijn verslagen in het nabijgelegen land en zij na hun nederlaag zullen zegevieren, tussen 3 en 9 jaar. Van Allah is het bevel daarvoor en daarna. En op die dag zullen de gelovigen zich verheugen met de hulp van Allah. Shabi vertelt dat in die tijd het plaatsen van weddenschappen toegestaan was. Onder de voorvallen die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden voorspeld, was de profetie over de val van het Romeinse Rijk uitzonderlijk duidelijk en machtig. Het Romeinse Rijk en het Perzische Rijk grensden beide aan Arabië. En in die tijd was de koning van Teheran Khosrows, terwijl de Romeinse keizer Heraclius was. Beide rijken voerden geruime tijd oorlog. In 614 na Christus of 5 Hijri ontstond er een oorlog met enorm veel bloedvergieting tussen de twee rijken.
Hoewel de twee naties de islam niet hadden aanvaard, waren de Romeinen volgelingen van profeet Jezus en behoorden zij dus tot de mensen van het boek, terwijl de Perzen er soortgelijke opvattingen op nahielden als de Mekkaanse polytheïsten. De moslims stonden dus zeker sympathiek tegenover de Romeinse christenen, terwijl de Mekkaanse polytheïsten de kant van de Perzen kozen. Hierdoor wachten zowel de moslims als de ongelovigen van de Quraysh vol spanning op de uitkomst van de oorlog. De grenzen van beide naties ontmoeten elkaar aan de oevers van de rivieren de Tigris en de Eufraat. Aan het oostelijke front had het Romeinse Rijk zich verspreid over Klein-Azië, Irak, Syrië, Palestina en Egypte. De Perzen vielen op 2 forten aan. Aan de ene kant rukten ze op vanaf de rivieren de Tigris en de Eufraat en naderden Syrië. En vanuit Klein-Azië trokken ze via Armenië en Azerbeidzjan naar het huidige Anatolië. Vanaf deze wijde fronten bleven de Perzen de Romeinen terugdringen, totdat ze de zee in werden gedreven. Aan het Syrische front pakten de Perzen stad na stad af van de Romeinen in dat heilige land. In 614 na Christus grepen de Perzen de controle over Palestina en de heilige stad Jeruzalem. Kerken werden gesloopt. Religieuze monumenten werden ontheiligd en het paleis van de Romeinse keizer werd versierd met 30.000 afgehakte hoofden van de doden. Mensen werden vermoord en hun afgehakte hoofden werden in het paleis geplaatst. De reeks overwinningen van de Perzen ging door tot 616 na Christus. Toen ze de hele Nijlvallei hadden veroverd, of met andere woorden, het koninkrijk Egypte, en uiteindelijk de kust van Alexandrië bereikten. Aan het andere front richtten de Perzen verwoestingen aan in heel Klein-Azië, totdat ze de muren van Constantinopel bereikten aan de oevers van de straat Bosporus. De zegevierende legers van Perzië sloegen hun kamp op voor het hoofdkwartier van de Romeinse keizer. In plaats van de Romeinen bezetten de Perzen nu de uitgestrekte gebieden van Irak, Syrië, Palestina, Egypte en Klein-Azië. Overal werden vuurtempels gebouwd en in plaats van Jezus worden de mensen gedwongen om vuur en de zon te aanbidden. Toen ze getuigen waren van de ondergang van het Romeinse Rijk, begonnen er in het uitgestrekte koninkrijk opstanden te ontstaan. Er waren zelfs opstanden in Afrika. Veel Europese naties rond Constantinopel werden ook overspoeld door moord en chaos. Kortom, het Romeinse Rijk viel uit elkaar. Het was duidelijk dat door de ongunstige uitkomst van de oorlog de moslims zeker bedroefd waren. In tegenstelling tot de ongelovigen die zich verheugden, zij beschimpten de moslims en zeiden, net zoals onze broeders overwinnaars waren, zouden wij ook overwinnaars zijn over jullie, als jullie je tegen ons verzetten. De ongelovigen zeiden dat zij zouden zegevieren over de moslims, zoals de uitkomst van de oorlog suggereerde. De Romeinen in die tijd waren in een zeer erbarmelijke staat, zoals we hebben opgemerkt. Ze hadden elke centimeter van hun gebieden in het oosten verloren. Hun schatkisten waren leeg, hun legers waren verspreid en hun land was overweldigd door rebellie. Heraklius, de Romeinse keizer, was volkomen zorgeloos, nalatig en misleidend. Eens was hij een groot heerser, maar nu was hij incompetent. De zegevierende Perzische bevelhebber kwam naar de poorten van Constantinopel en stelde de volgende voorwaarden aan de Romeinen. De Romeinen moeten 1000 talenten goud, 1000 talenten zilver. Een talent is een oude Griekse meeteenheid die overeenkomt met 23 kilogram vandaag. 1000 rollen zijde, 1000 paarden en 1000 maagdelijke meisjes aan de Perzen afstaan. De Romeinen waren er zo slecht aan toe dat ze deze vernederende eisen accepteerden. Hierop gingen Romeinse boodschappers naar het hof van de Perzische keizer om de zaak te verzoenen. Maar de arrogante Khosroes antwoordde: ik heb deze dingen niet nodig. Jij hebt zeker ingestemd met deze voorwaarden, maar ik wil dat Heraklius wordt vastgeketend en onder mijn troon wordt gebracht. Ik verzoen me pas tussen ons als de Romeinse keizer zijn gekruisigde God verlaat en buigt voor de zon in aanbidding. Hij moet zich afkeren van het christendom.
Zo schreef de schrijver dat dit de omstandigheden van het slagveld waren. En ver weg van dit conflict verscheen een vredesvorst op een eenzame berg in een droog en verlaten land. Hij deed een profetie die volledig tegenovergesteld was aan de gebeurtenissen in de wereld, die vermeld staat in de heilige Koran in de verzen die ik nu zal voordragen. Ik heb deze details geschetst om de ware grootsheid van deze profetie te bewijzen. Zoals ik ook al eerder voordroeg, was deze profetie. Dat is, ik ben Allah de Alwetende, de Romeinen zijn verslagen in het nabije land en zij zullen na hun nederlaag overwinnen. Binnen 3 tot 9 jaar. Van Allah is het bevel daarvoor en daarna. En op die dag zullen de gelovigen zich verheugen met de hulp van Allah. Hij helpt wie Hij wil en Hij is de Almachtige, de Genadevolle. Allah heeft deze belofte gedaan. Allah breekt zijn belofte niet. Degene die deze profetie heeft geschreven, verklaart dat deze profetie volgens de gebeurtenissen vergezocht en ongeloofwaardig was. De ongelovigen hadden beloofd veel van hun kamelen te verspelen als deze profetie in vervulling zou gaan. Nu wachten de moslims en de ongelovigen in spanning af wat er zou gebeuren. Uiteindelijk was de wereld binnen een paar jaar getuige van een onverwachte ontwikkeling. Edward Gibbon, de beroemde schrijver en historicus van de val van het Romeinse Rijk, schrijft over Heraklius. In de eerste en laatste jaren van een lange regeerperiode lijkt de keizer de slaaf van luiheid, plezier of bijgeloof, de achteloze en machteloze toeschouwer van de publieke rampen. Maar de lome mist van de ochtend en de avond wordt gescheiden door de helderheid van de meridiaanzon. In 621 na Christus ontstond uit de Arcadius van het paleis de keizer van het kamp, dat wil zeggen, deze keizer zelf. En de eer van Rome en Heraklius werd glorieus hersteld door de heldendaden en trofeeën van 6 avontuurlijke veldtochten. Het voorbeeld dat hij geeft is Arcadius, een machtige Byzantijnse keizer die regeerde van 408 voor Christus tot 378 voor Christus. Op dezelfde manier was Keizer ook een vroegere generaal van het leger. Niettemin, toen Heraklius zijn overgebleven leger meenam en uit Constantinopel vertrok, wisten de massa's dat de wereld het laatste leger van de machtige Byzantijnse keizer aanschouwde. Maar de profetie van de ongeletterde Arabische profeet werd woord voor woord vervuld. Precies op het moment dat de moslims de Quraysh bij Badr versloegen, behaalden de Byzantijnen de overwinning op de Perzen. Uit de oostelijke bezette gebieden heroverden zij een stad en verdrongen de Iraniërs van de oevers van de Bosporus en de Nijl, helemaal tot aan de oevers van de rivieren de Eufraat en de Tigris. Het waarheidsgehalte van deze buitengewone profetie verbaasde de wereld. Bij het zien van de vervulling ervan werden veel mensen van de Quraysh moslim. En na 1200 jaar is Edward Gibbon, die geen moslim was, verbijsterd over het waarheidsgehalte van deze ongelooflijke profetie en aanvaardt hij de authenticiteit ervan. Hij zegt, zittend op de grens van de 2 machtige Oosterse rijken, dacht Mohammed, sallallahu alaihi wasallam, diep na over hoe hij ze allebei kon vernietigen en werkte op zijn gemak aan de uitvoering van zijn plan. En net toen de Iraniërs een aantal beslissende overwinningen behaalden, deed hij de moedige voorspelling
dat over een paar jaar de overwinning en het succes van de Byzantijnen samen met hun vlag zullen stijgen. Op het moment dat deze voorspelling zou zijn gedaan, kon geen profetie verder verwijderd zijn van de vervulling ervan, omdat de eerste 12 jaar van Heraklius de naderende ontbinding van het rijk aankondigden. De schrijvers van de Romeinse geschiedenis hebben eigenaardige details genoemd in hun verklaring over deze verbazingwekkende en revolutionaire verandering in het temperament van Heraklius. Gibbon legt echter uit: weinig wisten zij dat ver weg van deze brute strijd een profetische hand was uitgestoken om de Byzantijnen bij te staan, en de grootste factor voor deze ongelooflijke transformatie en verandering was dit spirituele effect. Er staat geschreven in Mustadrak en Jami' Tirmidhi. Gibbon heeft dit zelf geciteerd, dat toen de Byzantijns-Persische oorlog begon, de afgodendienaars van Mekka de Perzen steunden, omdat zij ook afgodendienaars waren. De moslims kozen de kant van de Byzantijnen, omdat zij het volk van het boek waren. Op het moment dat deze profetie werd gedaan, waren de Perzen de Byzantijnen aan het verpletteren. Hazrat Abu Bakr vertelde deze profetie uitbundig aan alle afgodendienaren, waarop de afgodendienaren zeiden dat ze een tijdbestek moesten vaststellen. Abu Bakr bepaalde 5 jaar. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan hoorde, zei hij: Biz'un betekent een tijdbestek van 3 tot 9 jaar. Stel daarom een tijdslimiet vast in de buurt van minder dan 10 jaar. In overeenstemming met dit begrip werd deze profetie vervuld in het 9e jaar ter gelegenheid van de slag bij Badr. De Byzantijnen behaalden de overwinning. Sommige jongeren vragen, sommigen schrijven me zelfs: ik heb vorige week nog enkele brieven ontvangen. Hoe ze kunnen weten of de islam de ware religie is en of de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de ware profeet is om te volgen. De maatschappij en de omgeving hier heeft invloed op hen en zorgt ervoor dat ze twijfelen aan het waarheidsgehalte van de islam. Zij zouden de geschiedenis en getuigenis van de niet-moslims moeten accepteren. Bovendien zouden ze moeten nadenken over de profetieën van de heilige Koran over dit tijdperk. Ouders zouden de heilige Koran moeten lezen en hun kinderen moeten laten zien hoe het een bewijs is van de waarachtigheid van de islam. Er zijn duizenden bewijzen van het waarheidsgehalte van de islam. Zowel de ouders als de jongeren zouden hun kennis moeten vergroten. Het is niet genoeg om simpelweg een vraag te stellen. Als iemand vragen wil stellen, moet hij ook proberen zijn eigen kennis te vergroten. Op dezelfde manier zouden onze hulporganisaties ook moeten proberen om hen in dit opzicht te onderwijzen. Deze vraag is me vaak gesteld. Toch was het belangrijk om dit uit te leggen en daarom heb ik het hier vermeld. Ik keer nu terug naar het onderwerp van discussie. Edward Gibbon voegt toe: de slag bij Badr vond plaats in het eerste jaar na de migratie van Medina en in het 14e jaar van de missie van de profeet. 9 jaar daarvoor was het 5e jaar van de profetische missie. Dit plaatst de tijd van de profetie als het 5e jaar van de profetische missie. En het werd vervuld in het 14e jaar of het eerste jaar van de migratie. Sommige mensen beweren dat deze profetie werd vervuld in het jaar dat het verdrag van Hudaybiyah plaatsvond. Dat wil zeggen in het 6e jaar na de migratie. Dit is echter onjuist. Misschien hebben zij zich vergist door het feit dat in Sahih al-Bukhari enzovoort staat dat de gezanten van de profeet sallallahu alaihi wasallam de boodschap van islam gingen overbrengen aan de Byzantijnse keizer op het moment dat hij in de Levant was, als een vorm van dankbaarheid voor deze overwinning. Het lijkt erop dat de gezanten vertrokken na het verdrag van Hudaybiyah. Het is denkbaar dat dit de reden is waarom mensen dit hebben verward met de tijd van de Byzantijnse overwinning. Dit is echter niet het geval en het is duidelijk dat dit niet de tijd van de overwinning was, maar eerder de tijd van de viering van deze overwinning. De keizer was erheen gegaan om deze overwinning te vieren. Als we echter de details vergelijken, blijkt dat in 609 na Christus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd aangesteld als profeet. Verder in 610 na Christus de spanningen tussen de Byzantijnen en de Perzen beginnen.
613 na Christus, de oorlog wordt verklaard. 614 na Christus, de Byzantijnen beginnen terrein te verliezen. 616 na Christus, de Byzantijnen lijden een nederlaag. 622 na Christus, de Byzantijnen beginnen met vergelding. 623 na Christus, de Byzantijnse overwinning begint. 625 na Christus, de Byzantijnen behalen de overwinning. Met deze tijdlijn in gedachten is het mooie van deze profetie dat als u het begin van de Byzantijnse nederlaag tot het begin van de Byzantijnse overwinning meerekent, dit in totaal 9 jaar is. En als u telt vanaf het moment dat de Byzantijnen verslagen werden tot het begin van de Byzantijnse overwinning, dit ook gelijk is aan 9 jaar. Na het behalen van de overwinning keerde Heraklius terug naar zijn oude gewoonten van indolentie en het zoeken van plezier. Het lijkt erop dat het alleen voor het vervullen van deze profetie was, dat voor een periode van slechts een paar jaar die goddelijke kracht zijn hart en geest beïnvloedde en hem nieuwe kracht gaf, maar na zijn overwinning zorgde zijn leven van genot zoeken en luiheid ervoor dat hij achteloos en nalatig bleef. Dit zijn de details geschreven door Allama Shibli Nomani in zijn werken over de geschiedenis. Met betrekking tot de verschillende meningen over de data voor de overwinning van het Romeinse Rijk, heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib dit verzoend door te verklaren dat de vertellingen die stellen dat de overwinning van het Romeinse Rijk plaatsvond in het tijdperk van het verdrag van Hudaybiyah niet tegenstrijdig zijn, omdat in feite de overwinning van het Romeinse Rijk zich uitstrekt van de slag bij Badr tot het verdrag van Hudaybiyah. In verband hiermee verklaart Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu: terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog in Mekka was, kwam het nieuws dat de Perzen de Romeinen in de strijd hadden verslagen. Dit veroorzaakte grote vreugde onder de Mekkanen, want de Perzen waren afgodendienaars, net zoals zij waren. De Mekkanen zagen de overwinning van de Perzen als een goed voorteken, dat ook zij de overwinning zullen behalen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Bij deze gelegenheid ontving de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een openbaring. Dat de Romeinen verslagen waren in een naburig land in Syrië, maar beschouw dit niet als de definitieve uitkomst. Binnen 9 jaar na hun nederlaag zouden de Romeinen opnieuw zegevieren. Toen deze openbaring werd aangekondigd onder de Mekkanen, lachten zij en bespotten de moslims. Sommigen van hen maakten een weddenschap van 100 kamelen met Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu. Zij beweerden dat als, zelfs na zo'n nederlaag, de Byzantijnen enig succes zouden behalen, zij hem 100 kamelen zouden geven. Als dit echter niet zou gebeuren, dan zou hij hen 100 kamelen moeten geven. De gebeurtenissen gaven aan dat er weinig kans was dat de Romeinen de Perzen zouden verslaan, want hun nederlaag in Syrië werd gevolgd door verdere overwinningen van de Perzen. En het Romeinse leger werd in etappes teruggedrongen naar de oevers van de zee van Marmara. Constantinopel werd afgesneden van zijn oostelijke heerschappij en het Romeinse Rijk werd gereduceerd tot de grootte van een kleine staat. Het woord van God moest echter vervuld worden en werd vervuld. De Romeinse keizer zelf vertrok vanuit Constantinopel met zijn troepen en ontmoette de kust van Azië voor een beslissende slag. De Romeinen, hoewel kleiner in aantal en niet zo goed uitgerust als de Perzen, behaalden een volledige overwinning, zoals voorspeld door de woorden van de heilige Koran, en de Perzen werden op de vlucht gedreven. Ze werden gedwongen zich terug te keren in Perzië en vonden nergens uitstel, en de Romeinen namen hun Aziatische en Afrikaanse bezettingen weer in bezit. De beloofde Messias al-Islam verklaart: toen Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu een weddenschap aanging met Abu Jahl over de profetie van de heilige Koran, er was een periode van 3 jaar bepaald toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit te weten kwam. Na het overdenken van de profetie en vanwege zijn vooruitziende blik vroeg hij Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu om een wijziging aan te brengen in de details van de weddenschap, verklarend dat het woord bezuin. Het had een bredere betekenis en betekende vaak tot 9 jaar. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: ten tijde van het leven van de heilige profeet ﷺ waren de Perzen polytheïsten en de keizer van het Romeinse Rijk was een christen en geloofde in één God. Dit was ook een reden voor de moslims om hun kant te zien. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: de keizer van het Romeinse Rijk was een christen en geloofde in één God en geloofde niet dat Jezus de zoon van God was. Daarom zei hij, toen de status van Jezus ﷺ aan hem werd voorgelegd:
in het licht van de heilige Koran. Naar mijn mening is de status van Jezus niet superieur, zelfs niet een jota, aan die welke in de Koran wordt genoemd. Deze getuigenis van hem is ook vastgelegd in een hadith van Bukhari, waarin hij verklaart: ik getuig dat deze woorden dezelfde zijn als de woorden die in de Torah staan. Zijn, namelijk Jezus a.s. status is niet groter dan een profeet. Hierna werd het vers van de heilige Koran geopenbaard. Dat wil zeggen, de Romeinen zijn verslagen, maar binnen korte tijd, binnen 9 jaar, zal het opnieuw overwinnen. De christenen beweren uit baldadigheid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de kracht van de 2 machten had ingeschat en vervolgens op basis van zijn vooruitziende blik deze profetie aankondigde. Als antwoord hierop zeggen wij dat Jezus alaihi salam ook onder de zieken zou beoordelen wie de potentie had om beter te worden en hen vervolgens van hun ziekte zou genezen. De beloofde Messias alaihi salam reageert op hun beweringen door een vergelijking te maken. Als voorbeeld, in zo'n geval zou Jezus alaihi salam geen enkel wonder hebben laten zien. Op die dag zullen de gelovigen 2 bronnen van vreugde worden geschonken. Eén daarvan is de overwinning in de slag bij Badr en de tweede is de vervulling van de profetie over de overwinning van de Byzantijnen. Als zij beweren dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de situatie van tevoren had ingeschat. Echter, de omstandigheden rondom de slag bij Badr waren compleet anders en toch werden de blijde tijdingen van deze overwinning hiernaast vermeld. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart verder: de heilige Koran is gevuld met ontelbare profetieën, zoals de buitengewone profetie over het Romeinse Rijk en de Perzische machten. Deze profetie werd gedaan op een moment dat de polytheïsten, namelijk het Perzische Rijk, het Romeinse Rijk versloeg en daardoor een deel van hun land in handen kreeg. De polytheïsten van Mekka beschouwden deze overwinning van de Perzen als een goed voorteken voor hen. Zij geloofden dat de Perzen net als zij polytheïsten waren en dat zij daarom ook hun profeet zouden verslaan, wiens sharia op die van de mensen van het boek leek. Het was toen dat de Almachtige God deze profetie in de heilige Koran openbaarde en verklaarde dat het Romeinse Rijk uiteindelijk zou overwinnen. Omdat deze profetie over de overwinning van het Romeinse Rijk ging, werd dit hoofdstuk Surat al-Rum genoemd, omdat de polytheïsten van Arabië de overwinning van het Perzische Rijk als een teken van hun eigen overwinning beschouwden. Verklaarde de Almachtige God in deze profetie ook dat wanneer het Romeinse Rijk opnieuw overwinnaar wordt, de moslims ook de overwinning op de polytheïsten zullen behalen. En dit is dus precies wat zich manifesteerde. En het vers van de heilige Koran met betrekking tot dit is als volgt. Ik ben Allah de Alwetende. De Romeinen zijn verslagen in het nabije land en zij zullen na hun nederlaag overwinnen na een periode van 3 tot 9 jaar. En op die dag zullen de gelovigen zich verheugen. Dit is precies wat er gebeurde en binnen de vastgestelde periode van 3 tot 9 jaar behaalde het Romeinse Rijk opnieuw de overwinning op de Perzen. Op dezelfde dag behaalden de moslims ook de overwinning op de polytheïsten, de mushrikien. Want dit was de dag van de slag bij Badr, waarin de volgelingen van de islam de overwinning werd toegekend. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: overdenk hoe verbazingwekkend en prachtig deze profetie was. Deze profetie werd aangekondigd op een moment dat de moslims zich in een staat van groot gevaar bevonden, vanwege hun zeer zwakke en broze toestand en geen rijkdom noch enige macht hadden. Gezien hun toestand zou de vijand beweren dat zij zeer snel vernietigd zouden worden. Bovendien werd er in deze profetie ook een tijdsperiode bepaald door te zeggen: er wordt ook vermeld dat deze profetie 2 aspecten had, namelijk dat op de dag dat het Romeinse Rijk overwint op de Perzen, de moslims ook succes zullen hebben en vreugde zullen beleven. Net zoals werd vermeld in de profetie, werd het inderdaad vervuld op de dag van Badr. En zoals het Romeinse Rijk de overwinning behaalde, zo deden de moslims dat ook. De reeks voorvallen uit het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zal doorgaan. Als God het wil, zal ik de rest in de toekomst vermelden. Na het vrijdaggebed zal ik ook een begrafenisgebed in afwezigheid leiden. Dat is van de gerespecteerde Firas Ali Abdul Wahid Sahib uit het Verenigd Koninkrijk. Volgens Gods beschikking is hij onlangs op 47-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij kwam oorspronkelijk uit Irak en trad in de plooi van de gemeenschap in 2012 toen hij trouw zwoer. Hij wordt overleefd door zijn vrouw en dochter. Als kind had hij de heilige Koran uit zijn hoofd geleerd.
Toen hij ouder werd, ontwikkelde hij extremistische ideologieën in het geloof en werd zo een van de extremistische moslims. Hij verkocht zelfs een televisie en zei dat het haram was om er naar te kijken. Hij bescheurde ook alle foto's in huis en zei dat die ook haram waren. Hij was zelf een goede kunstenaar. Maar toen hij religieuze kennis had gekregen van een geestelijke, werd hij helemaal fanatiek en onthield hij zich van alle soorten afbeeldingen. Maar toen begon hij te twijfelen of hij wel gelijk had en of de islam wel waar was. Hij was bevriend met een christen klasgenoot en raakte na verloop van tijd door hem beïnvloed. Omdat hij niet in staat was geweest om zijn twijfels weg te nemen of antwoorden te vinden op zijn vragen over de islam, werd hij een christen. Maar na verloop van tijd werd hij opnieuw gepassioneerd door liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en keerde hij terug naar de islam. Hij was erg hardwerkend en leergierig. Hij haalde een diploma aan de Universiteit van Basra in het college van Business Administration and Economics. Hij had een passie voor het leren van talen, waardoor hij vloeiend Engels sprak en Frans, Spaans, Duits en ook Russisch tot op zekere hoogte leerde. In 2009 verhuisde hij met zijn vrouw naar het Verenigd Koninkrijk en hier schonk Allah de Almachtige hem een dochter. Bij zijn aankomst in het Verenigd Koninkrijk kwam Firas Sahib toevallig in aanraking met MTA Al Arabiya, vanwaar hij de antwoorden op zijn vragen begon te ontvangen. Uiteindelijk wortelde de waarachtigheid van de beloofde Messias al-Islam zodanig in zijn hart dat hij vaak de Arabische gedichten zong die de beloofde Messias al-Islam ter ere van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had geschreven. Het was in deze tijd dat hij de vierde kalif, rahimallahu ta'ala, in een droom een preek zag houden in een grote witte moskee. En er straalde licht uit zijn gezegende gelaat. Toen zag hij een mooie jongeling die als een nieuwsreporter in een microfoon sprak en naar de beloofde Messias al-Islam verwees met de meest voortreffelijke namen en anderen aanmoedigde om hem te volgen. Hierop in 2012 beloofde hij trouw. Hij kwam in contact met Dr. Bilal Tahir Sahib uit Sheffield, via wie hij zijn verzoek om trouw te zweren verstuurde. Hij bleef aan hem verbonden en bestudeerde de verschillende boeken en vragen en antwoorden van de gemeenschap. Al snel begon hij de standpunten en overtuigingen van de gemeenschap uit te dragen. Verdedigde hij zich tegen aantijgingen en presenteerde hij intellectuele weerleggingen ten gunste van de gemeenschap. Yazan Rababa uit Jordanië schrijft: broeder Firas Abdul Wahid was een zeer goede Ahmadi. Hij bestudeerde de boeken van de gemeenschap. Hij reageerde op de tegenstanders en afvalligen van de gemeenschap. Hij was een echte verdediger van Islam Ahmadiyyat. Mensen op Facebook noemden hem Farisi Ahmadiyyat, wat betekent een paardrijdende strijder van Ahmadiyyat. Mijn ogen schieten vol tranen als ik aan hem terugdenk. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis schenken. Tamim Abu Daqqa Sahib schrijft: Firas Sahib was een buitengewoon onderzoeker en was uitzonderlijk vaardig in Arabische en Engelse vertalingen en schrijven. Hij was een actief lid van het team dat vragen beantwoordde op de website van de gemeenschap. Zijn antwoorden waren altijd volledig en gebaseerd op bewijzen, die hij ondersteunde met referenties zowel binnen de gemeenschap als elders, zowel uit de Arabische als uit de Engelse bronnen. Toen bepaalde Arabische afvalligen en rebellen wanorde stichten, stond Firas Sahib in de frontline om op hun beschuldigingen te reageren en tegen hen in opstand te komen. Vanwege zijn volledige geloof zou hij de gemeenschap en Khilafat fel verdedigen. Dr. Ahmed Sahib zegt: door zijn artikelen en geschriften stond onze overleden broeder Firas Abdul Wahid bekend om zijn enorme kennis en buitengewone intelligentie. Hij was nog niet zo lang lid van deze gemeenschap, maar zelfs in deze korte tijd had hij een diepgaande kennis van de standpunten en overtuigingen van de gemeenschap. En met beïnvloedende antwoorden legde hij de tegenstanders het zwijgen op.
Een paar jaar geleden werd aan de overledene de verantwoordelijkheid toevertrouwd om vragen op onze website te beantwoorden, wat hij tot het einde toe ijverig en met veel passie en oprechtheid heeft gedaan. Op de Arabische website voor vragen en antwoorden, Bisat Ahmadi, zijn 800 artikelen en antwoorden op beschuldigingen en vragen blijven getuigen van hoe diep geletterd hij was en zijn passie voor het verdedigen van de standpunten en overtuigingen van de gemeenschap en het reageren op beschuldigingen. Mogen Allah Almachtige vergiffenis en genade schenken aan de overledene en zijn status verhogen. Mogen hij zijn vrouw en dochter beschermen en hen geduld en verdraagzaamheid schenken. Mogen hij zijn deugdzame verlangens voor zijn familie accepteren. Mogen hij zijn gebeden accepteren. Mogen Allah Almachtige de gemeenschap mensen zoals hem schenken in zijn plaats. Zoals ik al zei, zal ik na het vrijdaggebed, als God het wil, het begrafenisgebed verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر